mooi voort. Maar ja, haten. Je bent Joet een mooi voort? Ja, we zijn een mooi voort. Ja. En dan maak al wat keerpen. Ja, we gaan een paar dingetjes gekocht. Ja. En ga je vaak naar zo'n braderie en toe? Of, Ja, het een beetje in de buurt is, dan vinden we dat wel even leuk. Ja, wel. ik ben strunnen. Ja. En Sametien en ik wat eten denk ik. Nou ja, ze is druk bezig met een hamburger. bezig dus, met een hamburger, ja. ja, en dat had ze je goed van, we kwamen er dus. Ja, het is, ze gaan het goed regelen hier al hier. Ja, er is hier genoeg te krijgen. Ja, we Ja. gaan van alles doen, lekker spul, dus, en zelfs wordt wat mij naar huis te kennen. En wat verkeer je valt al? Nee, dat gaat hartstikke best. We zijn de hele middag hier nog met, dus ik verwacht vanmiddag ook nog een hoop mensen. En vanavond. Want tot wanneer wordt de braderie? Braderie is tot 5. En dan moeten we als de wielenwaai alles opruimen, want om 12:30 begint de bingo. En dat belooft weer een enorme klapper te worden. Maar goed, in de tussentijd moeten we wel al die bankjes opbouwen. Dus, Want wat hoort die bingo krijgt in? Dat krijgt ze als een PRI verlien wij online of is dat nou in het echt? nee, het is helemaal live. Gezellig hier buiten. Foute bingo. Dus degene die het meest fout verkleed komt, die krijgt extra prijzen. En het wordt echt een mega groot feest met muziek. En, het is meer dan alleen bingo. Het is echt een avondje weg.